staan hier in Meijel op de Vossenberg, aan de rand van de Grote Peel, midden in een Natura 2000 gebied. Met een prachtige Belfort hier. Een Belfort met een verhaal. Maar niet alleen een Belfort, hier liggen ook rijksmonumenten. En oorlogsbeton heeft ook zijn verhaal. Ja, dit is een project geweest van pakweg 6 jaar. Geboren in Griensveen. Toen daar dus zeg maar dit soort plekken in het Peel, in de hele Peel dan, geadapteerd konden worden om er iets moois van te maken. En het gekke was, de plannen lagen er al. Ze werden alleen niet uitgevoerd. We hebben ze opgepakt. We hebben ze uitgevoerd. En het resultaat mag er zijn. En ja, daar heb je medewerking voor nodig. Van heel veel vrijwilligers. Steun, financiële steun van de gemeente, van de provincie en ook nog vele andere geldschieters, als ik het zo mag noemen. Het is een bijzondere plek en het is een hele mooie plek. Een mooie plek waar ook flora en fauna van het Natura 2000 gebied te beleven is. We staan hier bij een rijksmonument. Dat zou je niet zeggen, hè? We hebben zojuist een eskasjemat gezien, ook een rijksmonument. En zo liggen er hier 6. Maar ook deze ruïne is een rijksmonument. Uniek, een G-kajemat waarin de Duitsers dus zeg maar, de koepel in de oorlog hebben meegenomen. Vandaar dat ze deze kajemat hebben laten ploffen. En wat is er nu zo mooi aan? Dat het er nog steeds ligt en dat het nog steeds een rijksmonument is. De kinderen die hier komen, die ook de bordjes lezen, zeggen van hé, we kunnen die kajemat wel herstellen. Met alles wat hier in de omgeving ligt. Er komt een leerproces op gang. Bij deze kinderen die met opa of met pa en ma hier naar het Belfort, naar de rijksmonumenten komen kijken. Op die manier brengen we iets terug naar de jeugd en het besef, en denk even aan de vrijheid, dat vrijheid waardevol is. Het zijn niet alleen de rijksmonumenten die hier liggen, maar ook schuttersputten. En die schuttersputten, die silhouetten, hebben we ontdekt toen we hier bezig waren om het plan vesting Vossenberg te ontwerpen. We hebben er iets meer vorm aan gegeven. Origineel zijn ze wat smaller, maar de schuttersputten hadden een verbinding tussen de 3 rijksmonumenten, de 3 kazematten aan die zijde en 3 kazematten aan deze zijde. Er moest verbinding zijn. En hier zaten dus zeg maar, soldaten die uitzicht hadden richting de Noordervaart, om als de vijand van die kant zou komen, dus zeg maar, ook deze plek, die verbinding, te beschermen. Ze hadden niet veel bescherming, deze soldaten. Op het bordje hier ziet u dus zeg maar, een metalen schild. Niet licht, wat ze meeschouwden. Een origineel schild, zoals we dat gevonden hebben in Meijel, niet op deze plek, maar bij de kazematten aan de kanalen, ligt bij Medelo. Het originele is daar te zien, net zoals een originele deur van een eskasjemat, zoals we die in het begin zagen, is ook bij Medelo te zien, origineel. Toen de Duitsers hier aan de macht waren, toen was die peelraamstelling eigenlijk niet meer van belang, ook voor de Duitsers niet. Dus het was een verlaten gebied. En de boeren hier in de omgeving hadden paarden en die dachten van hé, we moeten die paarden toch ergens een beetje verbergen, anders gaan die dadelijk richting Duitsland. En die dachten van hé, we hebben hier een mooie plek, we kunnen hier paarden verbergen.
Dit verhaal hadden we eigenlijk willen gebruiken voor de luistersteen van de Liberation Route. Maar het was een verhaal van overleving. Het was niet opgetekend. Het was niet controleerbaar. Maar de heer Stultjes, hij leeft nog, kan het verhaal nog steeds vertellen. Ik heb hier paarden verborgen. Ik moest hier 's nachts bij waken. En hij was toen de tijd misschien 14 jaar. Dit is ook weer een rijksmonument en zoals gezegd, er liggen er 6. Het zijn 3 S-kasematten. Eentje ligt daar nog in het veld. Daar gaan we niet naartoe. De reden is dat daar een bijzondere vogel een broedplaats heeft. Ik noem de naam niet en daar moeten we gewoon wegblijven. De route loopt daar ook niet langs. Dit is een van die B-kasematten. En we hebben gezien dat die dus beschadigd is. Ook aan de voorkant. En ja, ook hier is eigenlijk geen oorlogshandeling geweest. En hoe komt het dan dat die beschadigd is? Nou, de verklaring die we hebben, van horen zeggen, is dat de kwajongens na de oorlog hier rondstruinden, hier in de peel explosieven vonden, die achtergebleven waren. En die moeten gedacht hebben van, wat de Duitsers met die G-kasemat konden, kunnen wij met die B-kasemat wel. Ze hebben daar explosieven opgelegd en tot ontploffing gebracht. Gelukkig, ook van horen zeggen, zijn daar geen ongelukken mee gebeurd. Door die beschadiging komt er vocht binnen. En in het kader van het project hebben we ook gedacht aan de natuur. Kasematten die dus ook een functie kunnen hebben voor vleermuizen. De kasemat waar we niet bij komen is ook zo'n kasemat, waar vleermuizen kunnen overnachten, waar ze een slaapplek hebben. We hebben dat ook onderzocht. Komen er wel vleermuizen? En inderdaad, daar komen vleermuizen. We hebben daar ook een foto van. Maar we hebben ook ontdekt dat vleermuizen meer deze route pakten. Dat hier meer vleermuizen komen. En de verwachting is dat door de vernatting van de peel hier nog meer vleermuizen komen. Ja, straks vertelde ik al dat het een bijzonder pad was dat turfstekers uit Meijel, de boeren, voor eigen grief turf gingen steken. Nou, dat pad komt hier uit. En er zijn nog wat turfstekers achtergebleven. Mooie houtsilhouetten die eigenlijk het verhaal, de beleving geven van hoe de mensen vroeger de turf voor eigen grief, voor verwarming van woningen, hier uit de peel hadden. Niet alleen een pad naar de turf toe, maar ook een pad naar de grens tussen Brabant en Limburg. Vroeger werden die grensstenen peellimieten genomen, dus er liggen er meer als deze hier. Denk aan de Amsloberg, daar ligt er eentje. Denk aan de Wilbersput, daar ligt ook een grenssteen. En deze grenssteen, en je moet eens even door dat gaatje kijken, dan wijst die vinger daarheen, dan ligt die verborgen in de peel. De grenssteen tussen Brabant-Limburg, tussen Meijel, Asten, Nederweert of vroeger Ospel, eigenlijk een 3-dorpenpunt. In de tijd dat we met de kern van Meijel bezig waren, hadden we de uitspraak: we willen Meijel op de kaart zetten, op de internationale kaart. De Liberation Route is een internationale kaart. En de vestiging en Belfort-Vossenberg heeft een vector gekregen op die route, op die internationale route. Dus we bereiken mensen die geïnteresseerd zijn in het oorlogsverleden, in dat wat er gebeurd is, op basis van de Liberation Route, zoals die internationaal is uitgestippeld, specifiek voor Europa
En waarin hier in de Belfort iets meer over te zien is. Daar zijn we best trots op. Met een prachtig uitzicht over de Peel. Met een uitzicht daar waar de nieuwe turf moet komen. Met een uitzicht op de cultuurgronden van onze boeren. En dan kijken we hieruit over het evacuatiepad richting Asten. De kerktoren is min of meer nog te zien met dit weer. Dus die Meijerse mensen hebben hier gelopen. Met al hun bezittingen in de hoop om daar veiligheid te vinden. Niet 1 keer, maar 2 keer. Want Meijer is 2 keer bevrijd. En in het begin van de oorlog, niet te vergeten. Ook toen waren er evacuaties. Dus een hoogtepunt in beleving van een van de mooiste plekken van Peel en Maas. Vesting en Belfort, Vossenberg.